Ze hebben wat voorbereid. En laten we hopen dat het ook een confetti-wedstrijd wordt voor u als kijker. Alle enorme bende natuurlijk om weer op te ruimen. Ah, daar zijn nu al wat mensen mee bezig. Wat dat betreft hebben ze dat wel goed voor elkaar. Ja, hun uitzicht wordt belemmerd. Bijkomend voordeel zullen ze dat beschouwen bij Cambuur. Een basisdebuut voor Johnly van der Meer, 19 jaar jong. Geboren op Haiti, international van Haiti. Sinds zijn zesde woonachtig in Leeuwarden. En hij start centraal achterin in het elftal van Henk de Jong. Geen Erik Schouten, Marco Tol vandaag getest, niet fit. Maxime Gullet, derde keuze als linker centrale verdediger. Ook niet Oksel Fris. En dus Johnly van der Meer. Alex Bos is de scheidsrechter. Hij maakt zijn debuut in de Eredivisie. Het elftal van Heracles is op 4 posities anders dan afgelopen zondag toen AZ verslagen werd. Waliata linksback in plaats van Rooskun. Schoofs krijgt de voorkeur boven Kiel Mortzoglu. En beide vleugelspelers zijn nieuw Burgzorg en Basasikoglu. Dat gaat ten koste van Laursen en Amissi. Uit Leusden, politieagent in Amsterdam. En nu ook scheidsrechter in de Eredivisie, Alex Bos. Een variant dit keer van Almeloze zijde. En dat is een goede variant. Stevens zit mis, maar heeft het geluk dat de kopbal van Knoest ernaast gaat. Daar ontsnapt die doelman aan een kostbare flater. Nou, dat eerste kwartier, dat oh zo belangrijke eerste kwartier volgens beide trainers zit erop. 0-0. Eigenlijk één kansje slechts gezien. Maar dat eerste kwartier was zo belangrijk, vonden de jongen en Wormoed. Ik ben benieuwd wat we in de komende 5 kwartieren gaan zien. Cambuur lijkt wel bekomen van de schrik die ze afgelopen zaterdag kregen in de arena. Dat werd eigenlijk direct na het laatste fluitsignaal al in werking gezet. Het herstel de hele week doorgegaan. Vandaag zie je er niks van terug. Schitterend, prachtig, Brei. En of ze bekomen zijn van de schrik. 1-0 Cambuur, Michael Brei. De laatste paar minuten al een klein beetje aan te komen dat er een keer een grote kans voor Cambuur zou ontstaan. Dit is niet eens een grote kans. Het is een kwestie van inspelen, doorbewegen en afdrukken. En dat doet hij op voortreffelijke wijze. En dat is dan het voordeel als je vanaf de rechterkant komt en ook best wel aardig met links overweg kan. Smit. De La Torre. Vloed. Kaliata heeft wat ruimte, maar dat loopt de Brei nu goed dicht. Basasikoglu. Meegeven aan Fadiga. Dat gaat toch vrij eenvoudig. Basasikoglu. Laag voor het doel. Nou, Sierhuis. Goed blok zeg van der Meer. Haitiaans international ben je niet voor niets. Burgzorg dreigt. Dat is altijd ook dreigend. Cambuur weet dit te doorstaan. Met dank dus aan die debutant in de basis. Johnly van der Meer. De La Torre. Goeie bal. En daar is de lat die een gelijkmaker voorkomt. En een tweede van Sierhuis dit seizoen. Het scheelde niets. Hij kwam heerlijk aanvliegen. Kai Sierhuis. Timed perfect. En voor het geluid is zo'n bal op de lat wel fraai. Vloed achter de bal bij deze vrije trap voor Heracles. Knoester en Sierhuis beginnen buiten het 16 meter gebied. Maar komen dan fanatiek naar voren stormen. Rente, het is een chaotische situatie waarin Stevens uiteindelijk de basis.
Goed keeperswerk van Sonny Stevens. Als die bal zo eigenlijk in niemands land valt en door alles en iedereen wordt aangeraakt en getoucheerd. Zonder dat ze zelf weten welke kant die bal op gaat. En dan moet je maar alert blijven en dat is Stevens. Goed klaargelegd door Vloed voor de La Torre. Basta Sikoglu, randje 16, wacht Burgstorff. Dit kan ook, dit kan ook. Dit levert niet de 1-1 op, omdat Kaliata met zijn rechts eigenlijk alleen maar kan lopen. Ja, kijk, die supporter die snapt er ook helemaal niets van. En Kaliata zelf ook niet. Want hoe krijg je hem vanaf een randje doelgebied nog naast? Nou, zo dus. Boeren klaarleggen voor Hoedemakers. En die pegelt hem lekker binnen. Droomstart voor Cambuur in de tweede helft. Tot ontzetting van Wormoed. Hij drukt dat schot zo knap. Zoevend over het kunstgras. Technisch fraai geschoten en ook goed werk van Boeren. Want dit is een leggertje, zoals dat zo mooi heet, uit duizenden. Heerlijk om daar op volle snelheid tegenaan te lopen. En Hoedemakers verdubbelde voorsprong voor Cambuur. Sierhuis. Vloed. Vloed. Schot, Stevens heeft hem. Ten nauwe nood. Hij mocht 75 minuten meedoen tegen AZ. En na een uur houdt het nu op voor Kai Sierhuis. Voordat het lichaam weer compleet in de kramp schiet. Kun je hem er maar beter afhalen. Bakis, zijn vervanger. Vloed met de vrije trap. Die is goed en met de schouder is het lastig sturen. Kan nog wel een keer voor het doel komen. De La Torre van richting verandert. De efficiëntie van Heracles laat het afweten in het eerste uur. Corner. Stevens met twee vuisten. Zeker voor het onzekere. Moet hij weer in actie komen als Bakis daar staat. Aanneemt en hem overjaagt. Even over het hoofd gezien, die invaller. De genoot behoorlijk wat vrijheid. Sprong daar niet zorgvuldig genoeg mee om uit een lastige hoek. Ja, 7:15, dat is voor deze jonge fan een uitstekende aanvangstijdstip. Heb je niet al te veel slaap in de ogen morgenochtend. En wel wat te vertellen als het zo blijft. Kaliata. Goed meegegeven aan Burgstorff. Achterlijn halen, Bakis kiest positie, maar de sliding is zo goed dat die bal zelfs nog via Burgstorff achtergaat. Tot hilariteit van McIntosh. Ach ja, het is ook helemaal niet Smit. Ja, en Burgstorff heeft natuurlijk al het recht om het te proberen. Ah, mooi. Van Malheur. Prachtig gegeven. Calon. Alleen al die paas van Malheur verdient in ieder geval dat dit de samenvatting haalt. En dat zou zomaar kunnen. Frommel, frommel. En uiteindelijk heeft Blaswiegem. Maar wat een prachtige trekstoot van Malheur. Kijk en geniet. Oi, oi, oi. Voetbalgeluk zit soms in kleine dingen. Breij. Weer balletje buitenkant voet. Calon, Calon. En Blaswieg heeft daar nog alle moeite mee. Maar komt met een schrik vrij. Als je nu gewoon naar Sek de wedstrijd kijkt, hoe hij zich ontvouwt. Hoe Heracles zich laat zien. Dan valt het toch een beetje tegen ook. Al zijn de expected goals in hun voordeel. Dan komt dat denk ik vooral door de tweede helft. Dit is toch licht een overtreding, maar dat mag verder. En dan is het dus niet raak. En zelf halen. Dit is gewoon een overtreding in mijn ogen, maar als Bos het verder laat gaan,
is daar toch echt een dot van een kans voor Vloed. Die hem heel zachtjes eigenlijk over Stevens heen moet wippen. Maar het vol doet. De maker van de 1-0, Michael Breij, naar de kant gehaald. En voor hem in de plaats, Tamas Kies. En dit is een soort met van vervroegde ereronde voor Breij. Azawi. Kaliata. Die is met links nog helemaal ietsjes beter dan met rechts. En bijna helpt Cambuur daar Heracles nog een handje. Stevens komt met een schrik vrij. Als McIntosh hem het leven zuur probeert te maken. Vloed. Dat is een goede bal en wat een vrijheid. En dan is hij er toch in via Bakis. En dus krijgen we die chaotische slotfase. Er zit wat geluk bij. Hoe deze goal tot stand komt. Maar vooral slecht verdedigen daar. Dan roep je het ook een beetje over jezelf af. Knoester krijgt hem er niet in. En dan is Bakis degene die op de juiste plek staat om de rebound binnen te knallen. En zo heeft hij zijn eerste doelpunt van het seizoen binnen. En knijpen zij de billen samen. En hier klaarleggen. Het schot van Paulissen. Waswieg houdt de spanning erin. Bos fluit voor het laatst. Cambuur verslaat Heracles met 2-1. En pakken zo weer 3 punten op eigen veld. 9 punten nu in totaal. En alle 9 behaald in thuiswedstrijden. Het is heel lastig om als bezoekende partij hier wat over te houden. Dat heet nu ook Frank Wormoed.